Yo kijkers van Twinity, mijn naam is Timo en welkom bij een gloednieuwe video. Hopelijk hebben jullie alvast een belangrijke video gedaan voordat we gaan beginnen en hebben jullie geabonneerd op Twinity. We gaan het vandaag hebben over de... Ja, ik heb 10 spelers, kan je top 10 noemen? Ja, dat kan natuurlijk dan. Maar ik ga vandaag over spelers die EA is vergeten up te graden. Spelers die een prima seizoen hebben, die ook een head-to-head, sommigen zelfs zijn upgegraden, maar een ultimate team zijn overgeslagen. Hoezo dat is, niemand weet het eigenlijk precies. Niemand weet waarom EA niet ook deze spelers heeft upgegraded. Want er zijn wel een paar spelers waarvan je denkt van ja, ze hebben super gespeeld. Waarom zitten ze niet in fucking de winter upgrades? Hopelijk hebben jullie zin in de video. Hebben jullie zo'n blauwpje ook gedaan? En laten we gewoon snel beginnen. Want ik heb heel veel zin om jullie deze spelers te laten zien. Ben je overigens op zoek naar FIFA Coins? Ga naar fifacoinsmarkt.nl en gebruik de code TWIN voor een extra 5% korting bovenop jouw meest betrouwbare aankoop. En dan zou ik maar zeggen, let's go! We beginnen meteen met een hele interessante upgrade. Een speler die in head-to-head een upgrade van plus 5 heeft gekregen, maar Ultimate Team helemaal geen upgrade heeft gekregen. Head-to-head, voor de mensen die niet weten wat dat is, is gewoon de aftrap game modus. Dan zul je ook zien dat deze speler een ziek hoge upgrade heeft gekregen. Rojo, Marcus Rojo, de linksachter van Manchester United, is geconverteerd naar een central back en heeft een upgrade naar 83 gekregen head-to-head. In Ultimate Team heeft hij totaal geen upgrade gekregen en beseft zijn kaartje is als hij 83 zou zijn. Hij zou ongelooflijk goed zijn uit de central back met een hoge defending rate en een hoge snelheid natuurlijk. Een speler die waarschijnlijk heel veel gebruikt zou worden als hij inderdaad in Ultimate Team zou zitten. En dan was de Manchester United verdediging op Ultimate Team alleen nog maar overpowered geworden. Helaas dus zit Rojo niet met zijn 83 rated K in Ultimate Team, want EA heeft hem naar mijn mening gewoon overgeslagen. Speelt er nu toe een prima seizoen en zo iemand kan je dan niet overslaan. En ja, de volgende speler is eigenlijk precies hetzelfde geval. Het is niet makkelijk om als zilver spelen in het front te krijgen of je überhaupt te bewijzen in de Premier League als je nog zo jong bent, maar toch wel redelijk wel graag jezelf laten zien. Nathan Ake is hem gelukt, pakt in vorm. Heel veel mensen zeggen dat hij een hele goede verdediger wordt natuurlijk. Hij speelt een prima eerste seizoen zelf. Hij is misschien wel een van de betere spelers van zijn club zelf op dit moment. Of een van de betere vormen heeft hij, laat het zo zeggen. Hij moest het hebben gekregen na 74, dat had hij ook in head-to-head. Hij heeft ook een informe gepakt, maar op Ultimate Team heeft hij gek genoeg geen upgrade gepakt. En deze is voor heel veel mensen gewoon voor de neus voorbij gegaan, is helemaal niet opgevallen. Omdat Nathan Ake natuurlijk bijna niet gebruikt wordt door heel veel mensen. Het zou ook niet heel erg veel uitmaken als zijn kaart naar 74 zou gaan, want hij heeft wel een informe 74. Maar toch zullen veel mensen zich afvragen waarom zo'n goede central back geen upgrade heeft gekregen. Ik denk dat het voor EA gewoon te lastig was om hem naar 74 te upgraden, omdat je dan ook nog zijn informe in de weg gaat staan. Maar toch, hij verdient hem wel en hij zit ook op deze manier in head-to-head. Waardoor hij eigenlijk ja een beetje overgeslagen is, ook bij de upgrades van EA in Ultimate Team. Want wauw, hij wordt misschien wel later een van de belangrijkste Nederlandse centralbacks. Hopelijk gaat hij ook spelen met Nederlands elftal. Ik geloof dat hij niet opgeroepen is trouwens voor de selectie tegen Italië en zo, waar de volgende wedstrijden tegen gespeeld worden. Moet jongens, we zullen zien hoe het met hem zal gaan in de toekomst natuurlijk. Ja, dan maken we een hele grote stap naar een hele andere speler. Iemand die dit jaar een lage rating kreeg en heel erg benadeeld wordt door EA. Namelijk Lionel Messi. 93 heeft hij normaal. Misschien een upgrade naar 94 toch wel verdiend. Ik bedoel, zijn stats doen zich niet heel erg veel onder naar Ronaldo, naast Ronaldo. Natuurlijk krijg je nou wel de discussie onder in de comments van ja, Ronaldo en Messi, wie beter is. Daar bemoeit me niet mee. Ik vind het allebei topvoetballers en ik ga me daar niet in mengen natuurlijk. Maar Messi, hij verdient een upgrade naar 94. Dat kunnen we wel gewoon zeggen. Speelde een prima seizoen, speelde een heel goed seizoen. Hij verdiende dit week ook absoluut een inform. Heeft hij niet gekregen. In mijn TOT projection zie je ook dat ik zei dat Messi een inform kreeg. Hij heeft niet gekregen, maar Obama heeft hem gekregen. Terwijl Aubameyang minder heeft gescoord of een lager punt had gehad. Maar goed, dat maakt niet uit. Messi verdient in ieder geval een upgrade naar 94 omdat hij gewoon een prima seizoen heeft tot nu toe. Heeft hij de upgrade gekregen? Nee. Waarom heeft hij de upgrade niet gekregen? Omdat EA, Messi, Knight en dus hem ook niet de upgrade geven. Want zijn upgrade naar 94, laat ik het ook wel eventjes zeggen, zit wel een aftrap. Als je nu met een aftrap met Messi speelt, heeft hij wel een upgraded kaartje. In Ultimate Team niet. EA, ik snap het niet. In Eredivisie speler die geen upgrade heeft gekregen. Ja, er zijn er wel een aantal, maar de meest opvallende is misschien wel FC Twente spits Ünal. Speelde natuurlijk een prima eerste seizoen, zelfs super goeie voor hem eigenlijk. 70 rated, daar begon hij mee. Heel veel mensen zeiden dat hij 73 zou worden. Dat is hij ook eens in head-to-head geworden, maar niet in Ultimate Team. Misschien al waren te veel upgrades dan in Eredivisie. Natuurlijk wel Ziyech en Klaassen geloof ik ook nog van dat de specifieke upgrades zijn, maar Ünal niet. Helaas Rijn dus, prima speler, veel gescoord ook in eerste seizoen zelf. Twente staat er heel goed voor. Kunnen misschien zelfs nog wel vierde worden en kunnen zich dan... Nee, ze kunnen niet direct plaatsen voor Europa aangezien... Ja, nee, dat snap je wel, aangezien nummer 3 alleen dat doet en die kan
dan niet de beker maar winnen. Logisch, oké. Okay. Maar ze kunnen zich wel plaatsen via de playoffs in Europa League. Ik denk niet dat Twente daar thuis hoort, aangezien je AZ ziet. En die worden keihard van een man afgeschoten. Maar goed, Unal toch een van de betere spelers van SC Twente. En ik wijk er helemaal af van mijn verhaal. Yes. De belangrijkste speler van het degradatievoetbal in de Premier League misschien wel voor Swansea City dan. Sigurdsson, hij speelde een prioriteit seizoen, vaker genomineerd, of twee keer nu al voor de play-off de maand. Hij verdient gewoon een upgrade. Klaar, heeft hij niet gekregen. 32 is hij nu. 83 of 84 zou hij mogen krijgen naar mijn mening. Ik heb hem 83 gegeven, anders toch anders een comments krijgen in je onder dus. Maar goed, hij blijft natuurlijk gewoon lekker in camp. Speelt een primair seizoen zelf. Is heel belangrijk voor Swansea City. En zijn 83 rating moet hij krijgen. Heeft hij niet gekregen. Ik denk dat hij volgend seizoen sowieso een dikke upgrade zal krijgen naar 84 of FIFA 18. Als hij zijn seizoen zo blijft doorzetten. En als hij met Swansea City in de Premier League kan blijven. Dat zullen we natuurlijk allemaal zien in de ontknoping van de Premier League. Die heel erg spannend gaat worden. Want kan Van Aanholt met Crystal Palace zich nog handhaven. En met Tekken natuurlijk. Die prima doet. Je hebt het ook nog wel heel erg lastig natuurlijk. Swansea, je hebt Sunderland. Heel veel clubs die helemaal onderaan staan. En die zich nog heel graag willen bewijzen in de laatste paar wedstrijden. We zullen zien wat er allemaal gaat gebeuren. In ieder geval verdient Sigurdsson wel echt een upgrade naar 83. Weer een speler met 2 informs. En zelfs ook nog een man of the match. Cesc Fabregas. Hij heeft een kaart van 86. En die vind ik wel dat hij geupgrade mag worden. Want 87 zal heel mooi zijn voor hem natuurlijk. Stel hij zou die upgrade krijgen. Dan gaan we al zijn inform en man of the match kaartjes ook omhoog. Dan zal zijn beste kaart waarschijnlijk 90 worden. Ja, hij verdient het ook wel. Speelde heel goed seizoen bij Chelsea tot nu toe. En ja, ik bedoel, hij en Kante in het middenveld zijn gewoon twee absolute stofzuigers. En ja, ze kunnen de ballen goed naar voren brengen. En ze zijn gewoon ideaal voor Chelsea. Wat een super goed seizoen speelt. Mede dus dankzij Fabregas in het middenveld. Die naar mijn mening ook wel ondergedaan wordt. Door geen upgrade te krijgen. Ik hoop dus dat hij zijn upgrade zal krijgen. We zullen het zien. Hij zal zijn upgrade niet krijgen, want hij heeft hem niet gekregen. Timo, goede video. Moet je nog uitleggen. Lol. Hij krijgt zijn upgrade natuurlijk al op FIFA 18 als hij dus door blijft gaan. Waarom hij waarschijnlijk geen upgrade heeft gekregen, omdat hij iets ouder is. En dat EA dan niet heel snel de spelers upgrade. Dus je ziet even een speler als EA Nacho of Dolberg. Dat zijn spelers van de ziek had geupgrade. Met spelers als Fabregas. Of zoals ik dus al zei, Messi. Ja, Messi is ook wel iets ouder. Worden dan niet heel snel geupgrade. Wat gewoon heel erg jammer is. En nog zo'n voorbeeld is iemand die ook wel echt een upgrade verdiende. Namelijk Sergio Kun Aguero. Hij heeft nou een 89 rated kaart. Maar ja, kijk, heel veel mensen zeiden hij gaat naar 90 rated toe. En ik vind het ook wel verdiend. En nogmaals, al deze upgrades zitten in afdrap, zitten in de head-to-head. En dat is dus ook de reden waarom hij ook in deze video zit. Geen 90 rated kaart voor hem. Ik vind dat hij hem wel verdient, omdat hij gewoon een prima seizoen speelt. De belangrijkste spit is voor Manchester City nu nog. Misschien volgend seizoen Gabriel Jesus, dat zullen we zien. Hij verdient natuurlijk geen upgrade omdat hij geblesseerd is geraakt. Als hij zijn wedstrijden zoals hij de eerste twee speelde had doorgezet, was hij zo naar 84 rated toegeklommen. Dat weet ik heel erg zeker. Met Sergio Kun Aguero, nu 89, zal zeker weten, misschien nog gaan doorgaan naar 90 volgend seizoen. Dit seizoen tot nu toe speelde hij prima. Maar ja, hij zal niet meer heel erg veel gaan spelen na... Nee, dit seizoen nog wel natuurlijk. Dit seizoen zal hij wel veel gaan spelen. Maar na het seizoen zal hij waarschijnlijk weggaan. Real Madrid of dat soort club. Dat is de club waar hij heen wil gaan. We zullen zien of hij daar nog steeds zo goed kan ontwikkelen als hij het dit seizoen doet. En dat hij nog steeds 90 rated zal blijven. Of 90 rated gaat worden, kan ik beter zeggen. Hopelijk gaat hij dat zijn. En hopelijk zullen we van hem genieten op FIFA 18. En de laatste twee spelers die ik in de lijst heb staan verdienden wel echt een upgrade. Laten we beginnen met de eerste, Romelu Lukaku. Natuurlijk de play of the month waarschijnlijk van deze maand. Vrijdag zullen we het zien. In ieder geval 2 of 3 infos. En screenkaartje. Dat boeit natuurlijk niet heel erg veel. Hij heeft in ieder geval veel special cards. Dat is wat ik ermee duidelijk kan maken. En dat is heel belangrijk. Dat is 84 rated. Je ziet Harry Kane is ook geüpgrade. Verdiende het ook. Speelde de laatste tijd ook echt super goed. Maar dan vind ik ook dat Lukaku er ook in verdient. En ik vind dat Lukaku misschien wel eentje ook naar 86 of 85. Een van die twee dan verdient hij sowieso. Ik vind het heel vreemd dat deze niet erin zit, jongens. Vind ik echt oprecht heel vreemd. Want ja, hij speelt gewoon super goed. En ik snap niet waarom EA dan een speler die zo goede vorm is in die club. Eigenlijk, zonder hem zou die club helemaal niet goed draaien. Zonder hem zou de club een heel stuk minder doelpunt maken. Niet een upgrade geven en een speler als... Ja, weet ik voor wie. Er zijn in ieder geval dommere upgrades gekomen, laat ik het zo zeggen. En de allerlaatste speler van mijn lijstje is Theo Walcott. Speelde een prima seizoen tot nu toe. 2 in fonds, geloof ik, een man of the match. Klopt dat? Kan best. Ik weet niet of ik nu gelijk heb. In ieder geval, hij is 81 rated. En ja, waarom heeft hij geen upgrade, jongens? Ik kan je wel vertellen. Ik vind dat hij een kaartje naar 83 moet hebben. En dat ook zijn positie veranderd worden naar rechts mid of rechts voor. Dat is maar wat je wil. Hij speelt gewoon heel belangrijk voor Arsenal. En is ook een van de betere spelers die daar op dit moment in het elftal staan qua vorm.
Natuurlijk is Alexis Sanchez ook wel beter, al lag hij de selectie uit als ze met 5-1 verliezen. En zal hij waarschijnlijk weggaan na dit seizoen, of waarschijnlijk, ik denk al 99% zeker dat hij weg zal gaan. Maar Walcott is daar tegen nog altijd een van de belangrijke spelers van het team van Arsenal en zal dus ook wel echt een upgrade moeten krijgen. Heeft hij niet gekregen van EA? EA benadert heel veel mensen dit jaar, maar natuurlijk ook wel heel veel goede upgrades gegeven. Easy go. Dan was er wel een aantal favoriete spelers van jou, waarvan jij vindt dat ze een upgrade verdienen. Zet die vooral hier in de comments hieronder en dan zal ik kijken of er misschien een aantal spelers zijn die inderdaad een upgrade verdienen. Wil je nou ook een video die onterecht een upgrade hebben gekregen of spelers die zijn vergeten te dankreden? Spelers als Santi Cazorla misschien wel, die heeft ook totaal geen goed seizoen. Doe dan vooral een blauwtje omhoog bij meer dan 1200 blauwtjes omhoog. Maak ik die video over alle spelers die gedowngrade zouden moeten worden. Dus als jullie die video willen zien, doe dan vooral een blauwtje omhoog. Vond je nou een leuke video? Subscribe dan ook op Twinity als je hier nieuw bent. En dan zie ik jullie allemaal bij de volgende video weer. En zeg ik altijd, later boys.